Dag, Paul Kramer. Bas zonder zwaan. Tel 1. Mirjam Kramer. Paul en Mirjam. Ik zal even Niet filmen, hè? Nog niet filmen, hè? Niet doen, hè? Nee, laat ik vooropstellen Ja. door te zeggen dat in het programma, dat heet Onderweg, dat wij niets uitzenden wat mensen niet willen. Dat is Dus- al mooi. Dus als we nou een gesprekje opnemen, kunnen we daarna altijd nog zeggen, we zenden het uit, we mogen het uitzenden of we doen het niet. Hoe vindt u die? Jij mag het zeggen. Ik heb er jij helemaal moet niets het. mee. Dus, Zeg jij maar, want ik wil niet dat het tegen jouw zin in Nee, wij doen. gebeurt. Nee. Als u zegt van ik wil ook niet meer verder praten, dan pakken we in, gaan we weg. nou, zo lelijk ben ik niet. Maar We zijn Nee, niet maar- onaardig. Wat wij doen, en daarom komen we ook ineens hier, verschijnen we hier ineens, want wij wisten dat ook niet. Wij rijden ALM Provies door de provincie. ja. En als we ergens een trigger zien waarvan we denken van dat zou wel eens een mooi verhaal kunnen opleveren, dan gaan we erop af. Dus onze verontschuldiging, maar dat is nou eenmaal het spontane van het format. programma. Ja. Dat we niet van tevoren zeggen van ja, maar mag het of mag het niet. Dat doen we dan altijd achteraf. En dit zag er zo leuk uit. Ja, we komen hier de bocht om. Daar staat die niet onaardige automobiel. Open dak, dus dat zijn, je denkt dat zijn genieters die daarmee rijden. En dan zien we dit met het koffietafeltje, Ook het nog. hondje, Ach. de open deur. Ja. Ja, het was een stil leventje. U zit lekker een krantje te lezen. Ja. U zit te Ja. genieten. Ja, Ja, zeker. dat doen we ook, absoluut. Zeker. Zeker. En dan denk ik bij mezelf, dat zijn mensen die, als ik dat bij elkaar optel, dan denk ik bij mezelf, dat zijn mensen die weten wat genieten is. Nou, dat is wel zo, denk ik. Toch? We doen ons best. Ja. We genieten enorm Ja. hier, dus wat dat betreft heb je het allemaal gelijk. Mag ik vragen waar u vandaan komt? Uit welke kontrijen? Alkmaar. Uit Alkmaar. Helemaal van boven. Ja, dat is voor jullie van boven, maar het valt wel mee, toch? Wij Het zijn is die een heel Hollanders, groot land, toch? Noord-Hollanders, ja. Nee, ik zeg wij zijn die Hollanders. Dat Nee. zeggen ze hier toch altijd? Ja, De Hollanders. Ja, andersom maken ze natuurlijk in jullie kontrijen ons weer vaak belachelijk met onze Nee, carnaval. nee, ik en, zeg niet dat we belachelijk gemaakt worden, dat zeg ik niet. Oh. Maar dat hoor je wel altijd zeggen, ja, maar die Hollanders, dat is toch zo? Wij zijn eigenlijk wat dat betreft een ander. Voelt u zich wel welkom in? Heel erg. Ja? Ja, we komen hier heel graag. We komen hier ook al heel lang. Dus we zijn wel een beetje bekend. Op deze plek? Nee, hier zitten we voor het eerst. Daar zitten we veelal. Bij de Epe. Smitsen en zo daar in de hoek. En dan praten we over Epe. Epe. Ja, we zitten eigenlijk altijd wel Epe, die kant op, hè? Ja. Epe, Kamerig. Dus een beetje wel in deze contraien. Ja. En nu waren we wat laat met boeken, dus toen kwamen we hieruit. Nou, dit is een hele mooie plek. Lekker rustig. Had het een bepaalde reden dat u laat was met boeken? Nee, gewoon. Nee, meer door de drukte van je werk en alles, weet je. En dan denk je van, oh ja. En we dit jaar ook weer in Nederland blijven vanwege de kleine hond. Een pup. Dus niet te ver weg. Oh, dus is het een hij of een zij? Een hij. Wordt hij nog groter dan? Nee, niet veel. Nee, niet Ja, veel. weet ik niet. Nee, Ietsje veel. groter. Maar hij is nog hartstikke jong, 4,5 maand. Dus 4,5 maand. Ja, het is eigenlijk... Oh, dus dat was niet zozeer van hij vindt ons leuk, het was gewoon pure speelsheid. Hij weet nog niet. Waarschijnlijk. Hij weet het nog Nee, niet. hij weet vindt het jullie nog ook vast... Hij vindt jullie vast heel vriendelijk. En hij luistert ook nog niet naar commando's en zo, hè? Dus als u kill en attack had gezegd, dan was er niks gebeurd. Dat was er helemaal niets gebeurd. Dan was hij gaan redden, denk ik, maar hij had niks gedaan. Oh, en hoe heet hij? Morris. Morris. Ja. Kijk, nou, er gaat toch een belletje. Oh, wat voor merk is het? Een Yorkshire Terrier. Ja, maar dat gebeurt altijd. Ik hoop dat het met 4,5 maand zijn ze nog niet. Hè? Hij is nog niet toe aan de nageslacht en zo. Hè? Nee, dus dan houden. Nee, wij zijn een net programma hè? En een nog veel nettere zender. precies. Hey, Wij zijn vriendje. nette mensen, dus dat komt goed uit. Wat is voor u nou de charme van het Heuvelland? Van dit stukje Limburg? Het is een stukje buitenland, hè. Het is gewoon geweldig. De omgeving, de uitzichten. De mensen ook, hè. Gastvrijheid, Vriendelijk, ja. gastvrijheid. Ja. Ja. Want dat vinden wij altijd leuk in dit programma, om van mensen die niet uit onze provincie komen, om te horen wat ze nou wel of niet leuk vinden aan onze provincie, want daar kunnen wij ook weer van leren. Maar u noemt
de gasvrijheid, is dat opmerkelijk vergeleken met de rest van het land? Of zijn wij daar anders in? Nou, Rustig. ja, het is een Tijd. bepaalde rust. Het is ja, dat denk ik ook wel. En weet je, het is heel veel als we op pad gaan, dat we heel veel hier zitten. Dus veel delen van Nederland kennen we wel, maar niet qua vakantie. We voelen ons hier gewoon thuis, hè. Het is gewoon, ja, de rust, de ruimte, het mooie landschap wanneer je ook komt. En de vriendelijkheid en het lekkere eten. Toch? Ja. Nou, dat is wel heel veel, hè? Ja. Het lekkere eten. Ja. Wat is uw favoriet dan? Frietjes of vlees? Nee, eigenlijk salades een keer. De salades! Dus wat dat betreft, ja, qua vlees zit je hier natuurlijk veel beter eigenlijk nog. Nee, maar het is alles bij elkaar. Weet u de eerste keer nog dat u... Ja? Hoe lang is dat geleden? Ja, Pak een beet. 17 jaar terug. Was dat Bonnefoy of was dat ook geboekt? dat was ook Nee, geboekt. Dat was in ook- Vaals, hè? dat denk ik, dat park in Vaals. Ja. Ja, dat was ook geboekt met de kinderen. Toen waren de Zaten kinderen we nog in kleiner. zo'n park met zo'n zwembad, weet je wel. En daar is het eigenlijk wel begonnen, hè? Het stukje liefde voor Limburg. Nou ja... Schotten de Roos weg. Ja, nee, maar dit zou... We kunnen deze beelden zomaar aan de VVV verkopen Ja, straks. het is een promofilm. Ja. Ik denk dat ik mijn rechten maar ga inhalen ook. Ja, Maar ontspannen, rust. zeker. Ja. Tijd. Mensen Tijd? maken de tijd hier voor je. Dat is opvallend anders dan dat wij dat hebben in het Westen. Dat is allemaal Nou, toch wat Ja, meer... het is drukker. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb ook familie daarboven. En dan merk je toch dat het anders is. Ja. Is dit dan een manier om een beetje balans te vinden? Voor mij wel. Ja, zeker. Ja. Drukke baan? Ja. En u ook, want u zegt van, Ja. u werkt ook. Ja, we werken eigenlijk samen in een bedrijf. Dus ik werk mee, maar niet elke dag hoor. Maar wel druk ook. Is het ook uw bedrijf? Ja. In Nou, wat- wil je weten wat, hè? Ja. Ja, ik ben wel benieuwd. Niet zozeer naar wat u ermee verdient of zo, maar in welke tak van sport is het? Fiscaal advies geven wij aan bedrijven met name. En, nou, daar kan je aardig druk mee zijn. Daar kan ik me wel iets bij voorstellen, want u bent natuurlijk, want met een goede fiscaal adviseur zou je heel blij moeten zijn, want die verdient eigenlijk geld voor je. Hè? Ja, dat lukt wel. Ja, is het een, want u werkt met hem samen, is het een goeie? Het is een hele goeie. Ja? Ja, echt. Ja. En hoe is zij dan? Zij is fantastisch. Zonder haar zou het nooit gaan, hè? Maar ik doe dat stukje niet hoor. Ik ben niet in het vak zelf. Zij zorgt voor de boeken en dat de cijfers allemaal kloppen en zo. En, moet er allemaal bij zijn en netjes op tijd kunnen betalen. Ja. Oké. Dus u verzint... Ik verzin niet zoveel hoor. Nou ja, je moet denk ik, want u zegt bedrijven, dus je moet zo'n bedrijf denk ik helemaal gaan doorlichten. En vervolgens moet je gaan kijken van waar kan ik winst behalen. Je moet je klant kennen, je moet het vak kennen en die twee die breng je dan samen en dan kan je mensen helpen. Hoi. Hallo. En het gaat erom dat je mensen helpt. Dat is het toch? Als je iets weet en je kan er iets mee, dan kan je mensen helpen. Komt het wel eens voor dat u een bedrijf doorlicht waar een bedrijf wat het moeilijk heeft, waar u dan een bedrijf wat u kunt helpen, waardoor het weer wat beter gaat, waardoor ook heel veel mensen die bij zo'n bedrijf werken misschien wel hun baan kunnen houden? Of gaat dat dan te ver? Ja, dat gaat wel ver, want dan krijg je een soort heldenrol en zo. Dat geloof ik niet dat er is. Maar dat kan ontzettend helpen door gewoon mensen inzicht te geven in de problematiek waar ze geen verstand van hebben. En weten en kunnen weten wat er van ze verwacht wordt. Dat geeft rust. En van daaruit kunnen mensen dan weer door. En dat is denk ik met name de rol. Dat je rust brengt, duidelijkheid brengt. En daar waar het soms fout loopt of dingen niet goed zijn gegaan, nou, dan zorg je ervoor dat het weer rechtgetrokken wordt. En dat was eigenlijk precies waar ik naartoe wilde. Ik wilde er geen materialistisch verhaal van maken, maar ik zeg altijd,
welk gevoel is nou mooier dan het gevoel dat je iemand een plezier doet? Dat is het. Want natuurlijk moet u er, en u ook, een boterham ermee verdienen. Ja. Maar als dat along the way ook nog gaat tevreden niet, gezichten en dankbare mensen oplevert, dan... Geld is een gevolg van, hè. Ja. Dat is niet het doel, hè. Wat wilt u nou gaan doen als u eenmaal kunt zeggen, het is genoeg geweest met werken. Ja. We gaan nu alleen nog maar genieten. Ja. Tot slot, is dat dan nog steeds hier komen of waaiert u uit over de rest van de wereld? Ja, dat zien we dan wel, hè. Want plannen maken is altijd erg afhankelijk van de tijdsgeest waar je ze dan op dat moment kan gaan maken. Maar ja, ik denk dat we hier altijd zullen blijven komen. Ja. Kijk, we komen hier een paar keer per jaar en dat is nuttig en nodig. En dat zal fijn zijn om het te kunnen doen als je in alle rust zit. Dat is dan helemaal goed. Misschien dan gaan we hier wel tijdelijk wat doen, of ja toch? Ja, we zeggen wel altijd om hier te blijven wonen. Dus we zouden de zee missen. Want dat is toch altijd iets wat bij je blijft. Maar het is wel nummer 2, zeker hier. Ja. Nou, daar doe ik het voor. Ja. Voor nummer 2. Ja, nummer 1 is dan toch inderdaad de kust. Wat ons Ja, blijft die trekken. hebben wij weer niet, hè? Ja, Nee. nee, klopt. Ja, maar ik Wel denk gehad, dat als hè? je daar geboren bent, dat dat altijd in je zit. Ja. Ja, heel Mag ik makkelijk. u een hele fijne... Hoe lang heeft u nog hier? Wij zitten hier tot maandag. En dan hebben we er hebben 2 nog weken op. Hey, hallo. Hallo. Hey, Noah, hallo. Oh, u kent elkaar al bij naam. Ja, die dit zijn kindjes onze... Is dat Noah? Dat is Noah daarvoor Hallo aan. Noah. En Diab loopt daar ook. En ze komen uit? Het asielzoekerscentrum. Ja, dat weet ik. Dat komen hier verderop. Nee, dat vraag je aan ze, maar dat vertellen ze je niet. Oké. Ja, dat, Grappig, hè? Maar dat doen we dus ook, hè? Alles wat we tegenkomen, Maar die- daar proberen we... vreselijk leuk. moet ik Ja, leuk, zeggen. Erg aardige mensen en altijd vriendelijk. En Noah spreekt Erg leuk. dus Limburgs-Nederlands. Ja, dat is ook bijzonder. Waar ze ook vandaan komt. Ja. Geweldig, Ja. toch? Dat hebben wij met Kleurtjes in de elkaar- vlechtjes. Ja, Ik vind het geweldig. ja. Nogmaals, fijne vakantie. Dank jullie wel, succes. Het Zet was het maar erg uit. leuk om met jullie gesproken te hebben. Dat was redelijk onschuldig.